Artech. Technics, technology, technologieën, technieken. Daar gaan we het over hebben. Met vandaag, wat neem ik mee? In mijn cameratas. Dit is mijn cameratas en het verschilt een beetje waar ik naartoe ga. Of ik een hele tijd lang weg ga. Of hier in de buurt wat film. Zoals je misschien wel weet, film ik korte filmpjes met mezelf in een rode jurk in een omgeving. En dan ga ik altijd op pad. Ten eerste, wat je hier al ziet, neem ik een statief mee. Het is een Manfrotto. Het handige hieraan is dat hij in vier delen wordt opgeklapt. Dus hij is in principe vrij kort en heel handig om mee te nemen. Aan deze bal kan je mooi alle posities neerzetten wat je wil. Echt heel handig. Ik ben heel blij mee. Maar soms, dat ligt eraan wat ik ga doen, heb ik ook een Gorilla pot. En deze kan je overal aan grijpen. En die neem ik dan ook mee in plaats van mijn statief. Maar mijn statief is mijn favoriet. En deze neem ik soms ook nog eens extra mee. Die past zelfs in de breedte in de tas. Dus statief. Het handige aan deze tas is trouwens ook, want ik heb meerdere cameratassen gehad. Vaak past er alleen de camera in en ik neem een statief in mijn hand mee. En mijn jurk en mijn laars en alles moet ik dan in nog extra tas meenemen. En hier past alles bij elkaar in. Super handig. Ik heb hem nog niet zo heel lang. Maar je kan hem ook hier, want het is best soms zwaar. En dan kan je hem mooi hiervoor vastmaken. Hieronder ook. En soms zit je in een omgeving waar het heel erg modderig bijvoorbeeld is op de grond. Dan wil je je tas niet neerleggen. En als je gewoon vanuit de hand voelt, kan je zelfs als een leuk tasje, kan je hier aan de achterkant je camera pakken. Niet dat ik dat vaak doe, maar het is wel handig. Nu zijn we toch aan de achterkant. En daar zit dus een vakje. Kan je zo openritsen. Verdikking, heel prettig. Ten eerste mijn videocamera. Ik zet de camera zo neer dat ik met het handvat zo eruit kan halen. En vaak doe ik een dingetje wat bij het statief hoort er al aan, zodat ik dan niet zo ermee hoef te pielen op locatie. Maar als ik dat wel doe, zit hier in het vakje waar eigenlijk een SD-kaartje in kan bewaren, zit, heb ik een muntje mee. Altijd handig. Zodat ik hier het statief opzetstukje nog kan strakker maken of los kan maken als ik een ander statief gebruik. Extra batterij voor de camera. Die kan ik ook opladen met de oplader van die camera. Een afstandsbediening gebruik ik vrijwel nooit, maar soms dan wil ik even een paar foto's maken. Meestal ren ik heen en weer tussen de camera. Eigenlijk doe ik dat altijd al voordat ik überhaupt een afstandsbediening had. Ik vind het toch prettig. Zonneklep voor op de camera, mocht het echt super veel zon zijn. Het ligt ook een beetje aan het weer, nu is dat totaal niet de sprake, want de ruilerig weer. Maar dan kan ik dat gebruiken. Externe microfoon gebruik ik altijd in deze camera, die staat er ook al op ingesteld. Die maak ik dan aan de voorkant hier vast. En zoals je ziet gebruik ik ook een deadcat erop. Die heb ik eigenlijk meestal standaard erop, omdat ik meestal buiten film. En heb ik nu niet, maar ik heb ook wel eens nog een extra batterij voor deze. Deze gaat trouwens echt al heel lang mee. Dan kom ik niet zonder te zitten. Alhoewel heeft deze ook nog best wel goed geluid van zichzelf. En nog een extra cameraatje. Die ken je misschien wel van een andere video. Ja, dat zit hier allemaal achterin. Deze tas kan je trouwens ook nog, het is geen review van deze tas, maar ik ben er echt wel blij mee. Er zit namelijk om dit hele achterste gedeelte, hier, kan je ook nog een hoes omheen doen, zodat je dit er helemaal uit kan tillen. Het zit eigenlijk los ervan. En dan heb je volledig
grote tas. Want het gebruik bestaat uit twee delen. Het onderste gedeelte zit hier, dus met alle camera-spullen. En daarboven kan je andere spullen in doen. Maar er is een bodem die je kan losritsen. Dus als je dit alle camera-spullen uit het tasje haalt, of met het tasje eruit haalt, dan heb je een volledige gewone tas. Dus als je op reis bent en je denkt van vandaag ga ik niet filmen, dan heb je gewoon, dan kan je dat als een normale tas meenemen. Ja, aan de voorkant, dus de bovenste pak, heb ik mijn rode jurk, deze. Nou ja, jurk, trui-achtige t-shirt situatie, die. En in een plastic zak, regenlaarzen. Ik ben nu heel erg smerig, want ik heb het laatst in de modder gefilmd. Die vouw ik zo dubbel, beide. Ik had eerder nog een elastiekje eromheen, maar in principe blijven ze nu wel zo zitten. Om zo strak mogelijk op te vouwen en op deze manier past die precies hier zo in. Ik doe nog wat extra vakjes in en er is nog een bodem die je los kan maken, zodat je die volledige tas hebt. Nu kan je ook bijvoorbeeld nog een laptop er achterin schuiven. Die camera spullen is helemaal niet de bedoeling met deze tas. Maar als je dat losschuift, kan je ook nog een laptop achter schuiven. Dan heb je gewoon alles bij elkaar mee. Maar goed, wat ik zeg, het is geen review van de tas. Voorin, ik heb altijd zakdoekjes mee, papieren zakdoekjes. Elke tas, elke jas, elke broekzak, overal, altijd zakdoekjes mee. Want snot komt er altijd uitgelopen bij mij. En dat wil je niet. En dat wil je ook niet op film. En je wilt niet in het... En als je voorover buigt, dat eruit valt en overal op zit, wil je niet. Potlood, wil je iets opschrijven, dan kan dat. Tasje, hier heb ik visitekaartjes in. Ik had ze altijd in zo'n metalen mapje. Vond ik eigenlijk wel professioneler. Maar de visitekaartjes werden heel erg vies. Een of andere manier kom daar toch vuil in. En dat heb ik gewoon standaard in mijn tas. Maar toch werd het een beetje grijzig. Niet zo netjes om dat dan nog weer te geven. Mobiel. In mijn tasje. Portemonnee, ik heb zo'n pasjeshouder. Een haarelastiekje en een knipvoer in mijn haar. Ik heb er ook wel eens. Want ik film altijd met jurk, oilaars en mijn los haar. Maar als ik dan buiten in de wind sta en ik wil even snel mijn haar vast, want anders zie ik ook niks en vind ik gewoon irritant, dan heb ik altijd iets mee. En aan mijn zijkant zat de ene kant. Dus een statief. En aan de andere kant heb ik, wat ik ook altijd mee heb, is een... de camera viel uit. Maar een draagtasje dus. Dat neem ik ook altijd in mijn dagelijkse rugtas mee. Want of je hebt boodschappen, of je laarzen zijn heel vies, of je komt wat tegen en dan wil je meenemen en het past niet meer in de tas. Draagtasje, super handig. Plus je hoeft geen extra plastic zakken te kopen. Allemaal dikke onzin. En ook in het vakje... Er zit wel een plastic zak, maar dat is een soort van grootmoederstip. Mijn oma zei altijd, als je gaat kamperen neem je altijd een vuilniszak overal mee naartoe. Want je weet nooit of je het nodig bent. En het komt heel vaak te pas. Je kan erop zitten als er iets nat is, je kan er iets op neerleggen, je kan er iets meenemen. Je kan echt superveel doen met een vuilniszak. Ja. Maar die zit gewoon onder in de tas. Gebruik ik tot nu toe nog niet echt. Maar wat ik zeg, als je dus gaat filmen op een blubberige omgeving en jij staat daar ergens in de bossen en hier staat je statief en je moet toch je tas ergens kwijt, dan kan je het neerleggen op je vuilniszak. Wat ik ook nog in deze zijkant eigenlijk meestal heb, is een waterflesje. Als je dorst krijgt. Verder zit er volgens mij niks in. Ja, aan de onderkant heb je nog een vakje en daar zit een regenhoes in, zodat je tas beschermd blijft. Maar in principe als het keihard regent, ga ik niet buiten filmen. Kan niet met de camera, al heb ik nog wel een regenhoes. Ik heb ook nog
nog een kleine camera die wel tegen water kan. Maar dan neem ik niet dit allemaal mee. Het verschilt een beetje per keer wat ik ga doen. En ik kijk naar het weer. Ik kijk waar ik naartoe ga. En dat neem ik mee. En voornamelijk niet te veel. Want anders loop ik te sjouwen. Ik hoop dat je er zoals altijd iets uit hebt gehad. Mocht je nog vragen hebben, dan geef het vooral door. En ik hoop ze te kunnen beantwoorden. En ik wens je nog een fijne dag. Nee, dat zeg ik echt nooit. Nee. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei!